Zo. Ik ben Lorenzo Castillon, meer bekend als Lens, lid van The Mystical en ik ben ook dansdocent. Ik dans omdat het mijn passie is. Ik kan me uiten, beter uiten als ik dans en ik kan mijn gevoelens ook naar voren brengen wanneer ik dans. Dansen, wanneer ik dans voel ik me vrij. Het lijkt alsof ik alles kan doen wanneer ik dans. En zo'n gevoel is gewoon niet te beschrijven. Oké, sowieso wil ik, wat dans betreft, wil ik dat het moet meer groeien in Suriname. Want het is niet meer wat het eigenlijk was. Ik nodig iedereen uit, nogmaals iedereen uit, om 16, 17, 18, 19 bij Art Lab aanwezig te zijn. Want we gaan het gewoon bossen. Ik ga ook een workshop geven, dansworkshop geven, dansstijl hip-hop en ik ga het gewoon kanalen. Dus als je het mist, heb je een deel van je leven gemist. Want we gaan experimenteren en niet zomaar experimenteren. Het gaat gewoon drama zijn. Dus iedereen, komen jullie gewoon massaal, roep je broer, roep je zus, roep je nicht, roep je tante, roep je oom, roep iedereen. En komen jullie gewoon gezellig naar Hotline en komen jullie gewoon steunen. Wij afdansers, we hebben het nodig en we gaan gewoon een leuke dag ervan maken. Oké, dus komen jullie en